klik je op die, zet dan ook een reactie erbij waarom je die duim neerzet. Knallende, knallende. Ja, dan weet je het wel. Hé? Ja. Een hele goede middag, lieve vrienden. Jullie zijn weer aanbeland bij Corina en de Beestenbol. Ja, dat zijn wij. Helemaal gezellig, helemaal blij. En ik ga zo meteen weer met die kanjes van mij lopen. En daarna ga ik weer naar boven aan de schoonmaak. Ja, ik wil dat klaar hebben. Ik wil dat af hebben. En dan kan het wel mooi weer wezen en dan kan ik wel grote wandelingen gaan maken, maar ik heb momenteel even andere prioriteiten. Moet kunnen. Maar in ieder geval, we leven vandaag alweer op woensdag 12 mei. En we leven om 13:42. Ja, ik heb vanochtend ook al wel wat gedaan hoor, maar andere dingen. Ik had vanochtend nog niet zoveel zin en ik kon even niet vooruitkomen, maar dat maakt niet uit. Nee, het gebeurt iedereen wel eens. Ja. En ik had gisteren een beetje te veel van het goede gedaan, dus ik had vanochtend weer best veel pijn. Dus ik heb medicijn ook ingenomen en ik ben ook weer terug in mijn bed gedoken. Ook dat heb ik ook al gedaan. En ik heb met mijn hondjes leggen te kroelen en met mijn kat leggen te kroelen. Dat moet ook allemaal eens een keer kunnen. Ja. Hé, lieverd. Rijka is geloof ik naar buiten. Kandel die zit in de hand te eten en Elwin ligt hier bij me en de rollator staat klaar. Dus ja, we gaan gewoon zo meteen eventjes lekker genieten buiten van de zon en van de frisse lucht. Bij Karen in Den Haag schijnt het, wat ik begrepen heb, dan weer zon en dan weer niet. En als de zon weg was, dan was het heel erg benauwd. Was de zon, dan was het gewoon op een lekkere manier warm. Dus ja, hoe en wat. Ze zegt dat daar nog onweer in de lucht zit. Nou ja, dat kan zo, maar ja, hier gelukkig momenteel niet. Maar oké, lieve vrienden, geniet jullie maar ook van dit prachtige mooie weer. Ga erop uit, doe leuke dingen, ja. Kan allemaal, ja hoor, en het mag allemaal, tenminste van mij. Mij mag alles, ja, maar op de teven en slaan, et cetera. Alleen lief zijn, hè? Wel lief zijn. Ja, wel doen. Dus ik zou zeggen, geniet. En ik vergeet jullie niet. Zullen mij ook niet vergeten. Om eventjes te abonneren. En uiteraard op de duim te klikken. Je krijgt altijd een reactie terug. Klik je op die. Zet dan ook een reactie erbij waarom je die duim neerzet. Ja, wil ik graag weten. Waarom? Dus, maar oké, het komt allemaal goed, lieve vriend. Ik zou zeggen, we spreken elkaar later weer. Doei! Zo, lieve vrienden, ik ben er weer klaar voor. Ik ga zo met mijn hondjes weer even lopen. Ik heb momenteel zelf even koud, maar dat komt ook. Ik heb best druk aan het werk geweest boven. Ik ben dus bijna klaar. Er zijn nog een paar dingetjes die ik dus nog moet doen. Maar dat had ik jullie al medegedeeld, geloof ik, ja. Maar ik ga nu eens lekker met mijn hondjes uit. Ik ben bezig een vlog. Ja, hij is bijna bereinde en dat gaat hem naar YouTube brengen. Maar dat doe ik wanneer ik weer terug ben met de meisjes. Ja, dan breng ik hem naar YouTube. En wanneer die dan online komt, Joost mag het weten. Dan moet ik even kleuren. Dan komt hij op 16 mei online. Ja, dan weet ik nu dat eventjes. En dat is van dode herdenking. Dus ja. Wat in het vat zit, verzuurt niet, zeg ik dan altijd maar. Ja toch? Ja. Klopt, helemaal. Het is helemaal geweldig. Ja. En ik zal wel weer commentaar krijgen op mijn oorbellen. Maar, zolang het me leuk blijft. Ja toch? Ja, ik vind het helemaal leuk. Helemaal geweldig. Maar in ieder geval, dan weten jullie dat even, lieve vrienden, dat ik druk bezig ben met van alles en nog wat. En ik heb daar ook nu momenteel, het is zomaar weer op komen zitten, knallende, knallende. Ja, dan weet je het wel. Hè? Ja. En er zit er eentje te mopperen.
dat is onze Rijka. Ja, nou, en die zit te trillen. Waarom weet ik niet. Ze is net buiten geweest. En ze zit gewoon helemaal te trillen. Ja, nou, dat was een rietje. Maar ja, oké, ik ga gewoon lekker met ze. Oh, kom dan, kom dan, kom dan, kom dan, kom dan. Kom dan. Nee, doe je niet? Ja, dan niet. Ja, toch? Zij, jij je zin? Ja. Maar oké, lieve vrienden, ik zou zeggen, heb een hele, hele fijne, liefdevolle avond. Geniet ervan met z'n allen. En ik weet niet of ik terugkom vandaag. Nee, ik weet het niet. Ik weet niet wat er... Wat in het vat zit natuurlijk niet, zeg maar. Kom ik wel? Nou ja, dan kom ik wel. Dan zeggen we tot vanavond. Maar kom ik niet, dan zeg ik tot morgen. Ja toch, zo is het leven nou eenmaal. Ik kan nooit niet iets met zekerheid zeggen. Nee. Ik kan niks beloven. Het ligt er ook aan wat er vanavond bij mij gebeurt. Ja, ik kan wel weten dat ik het helemaal vergeet door andere dingen. Ja. Ik heb zoveel dingen aan mijn hoofd dat ik momenteel eigenlijk wil doen en wil gedaan hebben, et cetera. Maar het komt allemaal goed, lieve vriend. Ik zou zeggen, hou vol goede moed, want dan doe je het pas goed. Tot? Nou, tot snel. Ja, laat ik het zo maar doen.